Ja, net zo koud hoor. Net van haar. Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Een welkom voor het koor Solid uit Harlingen. En we hadden het er zo net over. En hun aanhang. De voorganger vandaag is dominee Marco Roepers. Onze lector is Teun Bontekoe. Organist is Sieboud Akkerman. De collecte, de eerste die is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. En de bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Hanneke en Sieberen Veenstra Wiersma, het Koekoekslon. En op de Van Cammingaweg kregen Dietmer en Hanna Intema een zoon Matthijs, broertje van Rivka. Ons intoslied is Psalm 84, de versen 1 en 2. En we zingen dit indien mogelijk staande. En dan wensen we u een gezegende dienst toe. En na de dienst is er koffie en thee. Laten we ons in stilte voorbereiden op de ontmoeting met de Heer, onze God. Aan het begin van deze dienst spreken we uit dat onze hulp is in de naam van de Heer die hemel en aarde gemaakt heeft. Die het trouw houdt tot een eeuwigheid.
en niet laat varen het werk van zijn handen. En in de naam van deze God groet ik u allen. Genade, barmhartigheid en vrede zij u van God de Vader en van Christus Jezus onze Heer. Amen. Dit is het liturgisch bloemstuk, het is gemaakt door Grietje Anema. En de uitleg erbij is, de boomtak staat voor vergankelijkheid. En de klimop, hier aan de onderkant, staat voor eeuwig leven. De kleuren gaan van donker naar licht, als teken van hoop en verwachting. In het midden van de schikking treft u een hart, symbool van de liefde voor de mensen die we gedenken. Laten we bidden. Hemelse Vader, hier zijn we. Aan het begin van deze dienst waarin we stilstaan. Bij de mensen die er niet meer zijn. De mensen die ons het afgelopen jaar ontvallen zijn, maar ook van langer geleden. We staan stil bij het verdriet in ons hart. Bij de rouw die we met ons dragen. Met alle pijn die bij het leven hoort. Maar het leven ook niet gemakkelijk maakt. En we willen dat in uw handen leggen. En daarom vragen we u, aanvaard ons. Leg uw handen op ons in dit uur, dat we bij u kunnen komen. Dat we troost vinden bij u. Goede God, hier zijn we als uw gemeente. Help ons hoop te vinden, te midden van al het verdriet. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Solid zingt nu. Angel, u kunt de tekst vinden op de liederenbladen die u voor u hebt liggen.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij vragen u om uw geest. Want de duisternis is zo sterk. Het leven kan zo moeilijk zijn dat we uw licht niet meer kunnen zien. Soms lijkt het alsof er geen licht meer schijnt in de duisternis. Alleen uw licht, uw geest kan ons helpen uw licht te ontwaren in deze duisternis. Alleen uw geest kan het licht in ons ontsteken, dat we met ons meedragen, omdat u het ons schenkt, het licht van uw geest. Wij hebben het zo hard nodig en daarom bidden we erom. Troost ons, bemoedig ons, help ons, ga ons volgen. Door uw geest, met u in eeuwigheid verbonden. Dat vragen wij in Jezus' naam. Amen. De schriftlezing voor vanochtend is Johannes 14, de versen 1 tot en met 10. Wees niet ongerust, maar vertrouw op God en op mij. In het huis van mijn vader zijn veel kamers. Zou ik anders gezegd hebben dat ik een plaats voor jullie gereed zal maken? Wanneer ik een plaats voor jullie gereed gemaakt heb, kom ik terug. Dan zal ik jullie met me meenemen. En dan zullen jullie zijn waar ik ben. Jullie kennen de weg naar waar ik heen ga. Toen zei Thomas, wij weten niet eens waar hij naartoe gaat. Heer, hoe zouden we dan de weg daarheen kunnen weten? Jezus zei, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand kan bij de Vader komen dan door mij. Als jullie mij kennen, zullen jullie ook mijn Vader kennen. En vanaf nu kennen jullie hem, want jullie hebben hem zelf gezien. Daarop zei Filippus, laat ons de Vader zien, Heer. Meer verlangen we niet. Jezus zei, ik ben nu al zo lang bij jullie. En nog kennen je me niet? Filippus, wie mij gezien heeft, heeft de Vader gezien. Waarom vraag je dan om de Vader te mogen zien? Geloof je niet dat ik in de Vader ben en dat de Vader in mij is? Ik spreek niet namens mezelf als ik tegen jullie spreek, maar de Vader die in mij blijft, doet zijn werk door mij. Eerst mijn bril maar even op. Zingen we nu? Oh, zo dit gaat...
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. In deze dienst staan we stil bij mensen die het afgelopen jaar overleden zijn. We vieren het nog gescheiden in onze 2 oude gemeenten, die samen nu onze gemeente vormen. 2 november hier dus, voor Arem Kimswert, en 23 november in Hitsem, voor Achlem Hitsem. Maar dit is voor Arem Kimswert wel een bijzondere gedachtenisdienst, want er zijn dit jaar geen mensen overleden binnen dit deel van de gemeente. Dus we hoeven geen gemeenteleden te herdenken dit jaar. Maar in de dorpen Arem en Kimswert zijn wel degelijk mensen overleden. En voor hen steken we een kaars aan. En ook velen van ons hier hebben het afgelopen jaar te maken gehad met verdriet. Als je niet meer zo jong bent, op leeftijd, dan gaat het steeds harder. Vele kennissen en vrienden om je heen, die vallen weg. En ook eigen broers en zussen komen te overlijden. En als je boven de 70 bent, zo hoor ik heel vaak, dan kan het gebeuren dat je terugkomt van een rouwdienst en dan ligt de volgende rouwdienst alweer op de mat. De rouwkaart, die ligt er alweer. Voor de volgende rouwdienst. Weer iemand overleden. Weer een begrafenis. Weer een afscheid van iemand die je kende. En het komt ook heel dichtbij als je partner, als je man of vrouw overlijdt. Dan wordt het leven zo ingrijpend anders. Je mist de ander bij heel veel dagelijkse dingen. Dingen die vroeger heel vanzelfsprekend waren. Dat samen gebeurde in een samenspel. En dat is ineens heel anders. Het is ook zo stil geworden in huis. Geen klankbord meer waar je je verhaal aan kwijt kunt. En in die stilte van dat huis is het gemis des te meer voelbaar. En bij alle overlijdens verliezen we een deel van onszelf. Bij het verlies van onze levenspartner of van een kind, dan verlies je echt een heel groot deel van jezelf. En we weten ook dat aan ons eigen leven een einde kan komen. Naarmate we ouder worden, leven we meer en meer met dat besef. Naarmate meer mensen om ons heen wegvallen, wordt dat besef sterker. Ook voor ons komt het definitieve einde. Ook onze Bijbeltekst, die we gelezen hebben, staat in het teken van afscheid. Johannes Evangelie, waar die tekst uit komt, die is zo anders als die andere evangeliën. Die 3 andere. Ze vertellen allemaal over het leven van Jezus, maar het Johannes-evangelie doet dat op een hele andere manier. En in dit gedeelte blikt Jezus vooruit op zijn naderende dood. Judas is dan al weg om hem te verraden. En Jezus zit alleen met zijn leerlingen. De tegenstanders zijn er niet. Andere mensen zijn er niet. Ze zijn onder ons. En tegen hen spreekt hij. En hij heeft het over zijn dood. Maar de leerlingen lijken dat niet te beseffen. Voor hen is de dood van Jezus onvoorstelbaar.
Zo onvoorstelbaar dat ze niet op het idee komen dat Jezus het hierover heeft. Is dat nou zo vreemd? Eigenlijk is de dood van iemand van wie wij houden onvoorstelbaar. De impact die de dood van een partner heeft, bijvoorbeeld, dat kun je soms al zien aankomen, maar het leven daarna kun je je eigenlijk niet voorstellen. Wat het betekent om verdriet te hebben, wat het betekent om gemist te hebben, de stilte te ervaren, al de taken die je op je moet nemen. Het leven zonder die ander is zo ingrijpend anders, dat je daar van tevoren geen voorstelling van kan maken. En ook de leerlingen van Jezus willen hier niet aan denken. Het komt niet eens in hen op. Hun leven is zo verweven met dat van hun Heer, ze kunnen het niet voorstellen dat Jezus het hierover heeft. En daardoor missen ze ook de troost die uit deze woorden spreekt. Jezus spreekt over het huis van zijn Vader. Wat is dat? Het huis van zijn Vader. Wat is dat? Het is de plek waar God woont. En wat zeggen wij? Waar woont God? In de hemel. Jezus gaat naar de hemel om daar een plek voor ons te maken. Waar wij kunnen komen als wij gestorven zijn. En in dat huis van God zijn veel kamers. Zo staat het in de huidige vertaling. Ik vind dat eigenlijk een beetje ongelukkig. Alsof je bij God op kamers gaat. Net als een student. Die gaat uit huis en die gaat dan op kamers wonen. En wat stond er dan in de vorige vertaling? Daar stond: in het huis van mijn Vader zijn veel woningen. En de vertalers vonden dat ook maar een beetje ongelukkig. Want tegenwoordig zijn huis en woning, dat betekent hetzelfde. Ja, ik zou het niet erg vinden dat het een beetje wrikt. Want het zijn immers beelden voor een andere werkelijkheid. Je zou ook kunnen vertalen met: in het huis van mijn Vader is veel ruimte om te wonen. Ik denk dat dat de beste vertaling is. In het huis van mijn Vader is heel veel ruimte om te wonen. Het gaat er niet om dat iedereen zijn eigen kamertje of huisje zit, want in de wereld van God is geen gescheidenheid. Maar die plek, die plaats die Jezus gereed maakt in het huis van zijn Vader, is niet alleen voor straks. Die plek die Jezus klaarmaakt, die is ook voor nu. Het gaat niet alleen om het hiernamaals, het gaat ook om het leven hier en nu. Ook nu kunnen we de geestelijke werkelijkheid van God binnengaan. Ik denk dat dat de plek is waar God woont. Zijn geestelijke werkelijkheid. En hoe komen we daar? Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Door te geloven in de woorden die Jezus hier zegt. Hij zegt het tegen zijn leerlingen, maar Johannes, de evangelist, die heeft het zo opgeschreven dat wij ze kunnen lezen. En laten wij het dan zo lezen dat Jezus het tegen ons zegt. Dat Jezus in deze woorden tegen ons spreekt.
dat hij de Zoon van God is, die er al was voordat de schepping begon, dat hij tegen ons praat en belooft dat we toegang hebben tot Gods geestelijke wereld. Dat hij die aan ons geeft. Nu al. En het enige dat we daarvoor hoeven te doen, is simpel het te geloven. Gewoon te geloven. En dan wordt het werkelijkheid van ons. Dan krijgen we al toegang tot het leven bij God. Een leven in eeuwigheid. Een leven dat met de dood niet stopt. Een leven dat doorgaat omdat het bij God is. Ja, dat is een heel ander leven dan ons biologisch leven. Waar de biologen zich mee bezighouden, met stofwisseling en zo. Gaat het niet over. Gaat het helemaal niet over. Het gaat over geestelijk leven. Een leven bij God. Een leven met God verbonden, daar gaat het om. Het eeuwige leven, zo noemt Jezus dat. Hebben we niet vaak het gevoel dat degenen die gestorven zijn, toch niet op een of andere manier niet verdwenen zijn, maar dat ze er nog zijn. Soms hebben we dat gevoel. Ze zijn nog om ons heen. Dat kun je heel gemakkelijk wegredeneren. Dat is niet zo moeilijk hoor, om dat weg te praten. Maar je kan het ook een plek geven in het geloof. Die ervaring. Dat we in het eeuwige leven met hen verbonden zijn. Dat gevoel daarvan een teken is. Dat wij ook al een beetje zijn waar zij zijn. Is alleen maar een kwestie van geloven. Dat is wat deze woorden van Jezus ons aanbieden. Toegang tot de eeuwigheid. Op dit moment. Dat is de troost en de hoop die uitgaat van deze woorden. Woorden van Jezus. Die ons kunnen helpen in deze dagen. Amen. En dan zingen we nu gezang 753, alle 6 versen.
gaan we nu over tot de gedachtenis der gestorvenen. De aarde in alles hemels nieuw. Met morgendauw van recht en vrede zal de Heer haar herscheppen. Met dit uitzicht leven wij onze dagen en niet doelloos zullen wij vergaan in de nacht. Langer dan een mensenleven bloeit dit verwachten. Velen zijn ons voorgegaan en wie zullen nog komen? In het spoor van Christus mogen wij bestaan. Voorgegaan door alle die hem volgden. Alle die gestorven zijn. Maar de hoop bewaarden. Een stoet, een volk, door God gekend en gezien. Een rij van heiligen waarmee hij de geschiedenis schrijft. Waarvan hij de namen bewaart. Hen gedenken wij. Zoals zij ons zijn voorgegaan. En we steken nu een kaars aan. Voor degenen die in ons dorp zijn overleden. Als iemand de behoefte heeft om een kaars aan te steken, kan dat niet. Ja. Kom maar naar voren, ja, kom maar. Eerst Solid zal even een kaars aansteken en daarna zingen ze de Family Tree. De tekst vindt u de vertaling op het liedblad. En dan kunt u ook naar voren komen om een kaars aan te steken.
We zingen nu het lied Blijf mij nabij wanneer het duister daalt, waarover de meditatie gaat in het kruispunt.
Solid zingt nu, mag ik dan bij jou. Laten we bidden. Hemelse Vader, we danken u dat u ons kent. Dat u weet wat wij doormaken. Dat u weet dat dit leven niet gemakkelijk is. Dat er van die dagen zijn waarin wij afscheid nemen van mensen die wij niet kunnen missen. En toch gebeurt het. Toch moeten we ze uit handen geven. U kent de pijn. U kent het verdriet.
U kent de hopeloosheid. En dat u daarom de poort hebt opengezet naar uw werkelijkheid. Waarin dat allemaal voorbij is. Waarin we bij u kunnen zijn. Waarin wij bij u kunnen leven. En dat kunnen we nu al. In het geloof. Dat u onze Vader bent. Dat Jezus uw Zoon is. En dat uw geest in ons woont. Geef ons dat geloof. Het valt ons te zwaar. Maar leg het in ons hart. Dat wij voorbij de dood kunnen kijken. Voorbij de grens tussen hemel en aarde. Dat wij al hemelingen zijn. Nu al. Goede God, wij bidden voor iedereen die verdriet heeft. Wij bidden voor iedereen die iemand mist. Van wie dat verdriet al een leven lang meegaat. Wees met hen. Help hen. Wees met hen die een partner missen. Wees met hen die er niet overheen kunnen komen dat hun ouders zijn overleden. Wees met iedereen in deze wereld. Want we zijn allemaal geboren. En eens zullen we sterven. Wat wij op ons hart hebben, leggen we u in stilte voor. Goede God, u hoort. Ook al hebben we soms het gevoel dat het niet zo is. Maar uw Zoon heeft het zelf gezegd. En al onze gebeden zijn vervuld in het koninkrijk. Dat komt. En dat er ook al is in ons hart. Hij leerde ons daarvoor bidden met de woorden. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking. Maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk. En de kracht. En de heerlijkheid. In eeuwigheid. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gaven te geven? De collecte. En jullie zullen zingen, Solid zal zingen, Always remember us this way.
zingen wij nu het slotlied. En dat is gezang 413, de versen 1, 2 en 3. Ik wil jullie hartelijk danken voor jullie bijdrage aan deze dienst. Het is geweldig, prachtig, ik heb ervan genoten. Hartelijk dank. Na de dienst is de gelegenheid om elkaar te ontmoeten met een kopje koffie. En wij gaan hier met de zegen van de Heer. De Heer zegent u en behoedt u. De Heer doet zijn aanschijn over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u vrede.